Zal ik een bakje pakken? Waar zal je erin maken? Petje! Petje! Ja, als je deze zit, dan probeer ik maar erop. Oh, 2 dubbeltjes of volle haast? 2 dubbeltjes. Ah joh, dat is Riekman. Dat is een Riekman. Ja, hou maar hè. Zet hier dan mee opzet. Goedemorgen. En naar je dij en naar je vlag. En naar je dij en naar je vlag en je bent alweer op het ijs. Ja, ik ben in de splithast. Oeh. En ik kan heel snel. Let me eens even zien. Ik moet weer even wennen, dus ik kan net... Nee, maar eerst even weer oefenen, hè? Net snel, maar als je... Ach, Vetje, bist toch echt op het ijs? En Famke is op het ijs. Vetje. Vetje. Vetje, wil je voetballen op het ijs? Hey. Ik ga heel zwart nog dingen. Nee? Nee, Silva. Hallo. Best bang dat het erin is? Dit is leuk, hoor. Oh, dat lijkt het ijsblok uit. Laat me eens even zien, hoe dik is die? Die is heel kort. Oeh, maar ik viel het. Tante, je moet. Oeh, kort. Nou jongens, van Joet op de planning. Van de morgen nog even wat spul opruimen in het Skoft. In het theatergebouw van Juste Jonne. En de banken dan mooi op het ijs. Jelke zal aan te reetrieden met de man. Even snel reetrieden. Die maakt een panna. En van de middag geven we mij, zat het nou stiet, maar Jan ziet ze iets in huis, ziet ze nog even, maar ze al om te reetrieden. Heel mooi in de bennenwijn, zaken dat nog zelf. Dus dat is een beetje het idee. Nou ja, ik zou zeggen via het net te abonneren en te liken en ik neem je mute bij mij. Hey, hoi. Hey hoi! Wil je me nog even lekker rien? Zal ik een bakje pakken? Waar zal je erin maken? Hey. Hey, heel Vetje. Kun je hier dat in je zien hoor? Petje. Nee. Petje achterin. Kijk, een blokje is. Zo. Kijk. Ik vind het heel fijn. Oh, daar ging het. Daar ging het. Vetje toe, jong. Doe hem maar in de kennel. Jawel, je zaken helpen. Vetje in de kennel, jong. Doe. Jawel. Wie Vetje je moet kleren. Zo, dat is wel een help. Al het ijs erin. Twee handjes, hoor. Wordt het beter? Voetbal, ja. Ze smiet me in het bakje. Achter die laat ik neer, Famke. Smiet me gauw in de bak, anders krijg je de handjes. Smiet maar in de bak. Mooi plakje, Fammy. Nou weer weg. Deze even lekker verwerken. Oh, zakken. Mag je erom? Ja. Vies. Hij valt mij, joh. Klasse, joh, hoor. Ga eens naar binnen dan? Of was de mofke zo'n harp op, ja? Ja, die is nou lekker weer. Ja, zo is je weer, denk ik, ja. Ja. Ga eens naar binnen dan? Dan ga ik even maar die mijnen, maar de reden zijn we nu. Oh, jullie, ik kom bij die. Oh, nee. Dat komt goed. Handje met hem. Kom maar. Ze werkt naar binnen. Hier is een hut, hè? Hé, zo.
Hier is net meer leeg. Gaan we naar binnen, jongens. Is het achter het stoeltje stappen dan? Is het zo leuk? Ga het stoeltje naar binnen. Even vertrouwen. Tja, zo. Beter? Zo lekker? Doe het zo. Sorry. Oh, dan gaat Ilda zitten en gaat zaken trouwen. Dat is wel een goed idee. Maakt iedereen opzet, Ilda? Nee, het is de sfeer. Leuk betaald. Die hele toer al achter. Ja, doe maar net, joh. Aandacht koekelt ze verroer. Hey. Doe maar net. Go, doe maar net. Hey. Dat is beter, ja. Daar leiteren wij. We zijn zaken. Pieter Wilkens is voort, maar wie haalt hier het superduo? Ben je de zangeressen? Nee. Oh, danseressen. Prik. Oh, oorversken. Welke is leuk? We zullen hier even wat oprijden, jongens. Alles weer wat omkant. Ja, en we ervan. Even de krukken weer weer om. Die hebben we leend van Ian uit het dorp. Dus ik even weer ombrengen. En de laatste. Zo. Dit is nog een. Huppatee. Tadaa. Nou, die zal ik even weer ombrengen. Nou, alles is in het theatergebouw weer om een kant. Ilde gaat nou even op bedje. En dan gaan we vanmiddag nog even te eten met familie van Houten. Maak je nou een leuke middag van zaken? Doe eens stek mij. Eerst even een bedje kussen. Eerst rustig, hè? Later. Wat geven we er aan, Hildo? Reetrieden? Ja, maar hij heet een mem en fokken. En hij zit ze. Zie je? En hoe vind je het van de mooie bij hem? Ja, wat ga je in bedijn hoor? We hebben naar de Ezel geweest, bij Arjen. En hoe dat wat? Jo, een rondje van ongeveer 6 kilometer. Leuk. Ja, leuk. Reetrieden. Ja, gaan we er aan. Skibroek aan hoor. Oké? Oké. Dat zat er wel zin in. Hildo aan mooi in de Bennewijn. Rijnkap hebben we mij in de Wien. En skikleertjes lekker rond. Zaken zelf rijdt die jongen, hè? Ja. Dat lukt hem nou wel aardig zo, dus dat komt wel clear. We gaan nou onderwijs naar? Jenne Woord. Jenne Woord. Jan Durkspolder. De Jan Durkspolder. Dus, nou ja, aandag even de band in skibroeken. En dan gaan we even maar eens andere rijden. Ik had er nog 10. Nou, best klaar voor ietsje? Mooi. Oh, hier is nog wel ruimte voor u, Sjugwa. Ja. Mooi, mooi, mooi. Nee, dat is irritant. Ja, ik ben hier even. Nou, daar gaan we. Rieden op Natuuris 2022. Ja, dus Gladries is op in het theatertuin, hè? Ik wil wel lekker. Alleen maar zijn weer wennen. Ja, de glied is gauw weer vlot, hè? Dat is weer. Nee, je ziet Jelk al de reden zonder haar. Vind je het wel leuk, Hildo? Ja, wat? Maar even hier doen we. Hé, hey, kerel. Nou, dat is een rondje, man. Laat me eens even het zien. Tje, die stapt al wat oer. Klasse, jongen. Goed zo, hij ziet ze. Netjes, hè? Doe eens laten doorstappen. Knap, hè? Wat verdikke. Fokker. Machine. Hendrik. Ja, we hebben nou let maar even zien. Ja, ja. Waar ben je nou?
Nou Jelke dan. Oh, ik wacht gewoon op Jelke. Laat hun eerst maar even... Ik ken het niet goed, ja? Nee, ik hoor het met hut. Ik verschool je me mooi achter de beddenwijn. Nou, als je deze hebt, dan probeer je het langer op. Oh, 2 dubbeltjes, hoeveel haast? 2 dubbeltjes. Ah joh, dat is de Riekman. Dat is een Riekman. Ja, nou ralje net, hè? Alweer? Heel wat, die is aan het raljen. Is vakken. Hendrik in green. Pak het helemaal. Koekoek. Hallo. Goed zo hoor. Nou, geef maar mij. Ze kunnen nog wel lekker in, joh. Net een kloor. Een handje. Ildo en ik gaan nog even stappen, want Ildo wordt natuurlijk ook even op de diers, hè? Haast het net koud? Lekker fris. Ja. Oh nee! Oh nee! Ik pak die. Oh, die moffe zak uit, hé. Bist er nog. Handje erin. Drukken. Drukken. Zo, we zijn erbij. Kom maar. Glad, hè? Leiden stom. Oh nee toch. En daar in de 40,5 zit zijn zaak. Kijk maar waarom, die hadden even een rondje together rest. Oh, zaak het weer een dubbeltje. Ik ben benieuwd hoeveel dubbeltjes ze zullen tellen. Oh, daar gaat een nak. Ja, dit wordt een dure business dit. Oh, dat leidt een nak. Nou, hoeveel dubbeltjes zitten we? €1,80. Nou. €1,90. Val me dat er nou op zet. Nou, ik ga je weer door een stap. Ja, hou maar hè. Zie dat er mij opzet. Nou horen we op, Jens is dan niet maximaal aantal dubbeltjes. €12. Maar wij zien het ook goed dat we binnen, hè? Let maar niet. Daar gaan we een trucje snellen. Dan gaan we dan naar huis. Ja. Stak een trucje snellen iets. Of stak een trucje snellen iets. Ja. Ja, doe maar. Oh, sorry. Oeps. Oh! Een draai! Klasse hoor! Netjes hè? Nou, we gaan naar de auto. Ilde had het koud. Hellen we naar het lekker warme poeiermoker. Nou jongens, het wie we een schitterende dag. We gaan weer van alles bedijnen. Het Skoftopbroem, het theatergebouw. Alles weer een kant van Pieter Wilks Feesten. We gaan thuis op het Ierswest. We gaan hier in Jennewoud op het Ierswest. De Tiergeslagendij. Ik zou zeggen, voest nou een leuke vlog. Abonneer je, zet blauwtoon kom heen. En via het net chillen te downloaden voor de tablet als telefoon. En night vlog. Hey hoi!